stuurt ze dat, hè? Die schrikt zich natuurlijk kapot als ik. Ja! Met ogen ook. Meugt het? Als ze nou eerst even de deur open, Max. Ja? Oh, we zien al Duk enthousiast begroet, maar... Ik ga ervan uit dat dat dan Barbara is. De Hof van Heden. Ik ben even op deze kant. Oh, best ik Barbara? Ja. Oh, want er stonden twee namen voor op, Ton en Barbara. Ja, we zijn allebei hier. Dan moeten we eens even kijken of we dit binnen corona afstand... Ja, dat is dus de vraag. Hebben we zin eigenlijk gesloten? Ja. Maar Denk ze de dat kent het het programma, de wedstrijd wil je enorm nieuwsgierig zien altijd. Ja, dat weet ik. En we waren hier jaren geleden al eens een keer, want dit is een hoek. Kom maar binnen, anders is de deur open, is wel te koud. Hou voor even aan. Oh, maar dat ken ik goed. Met de regels. Nou ja, 1,5 meter hè. Ja, 1,5 meter, maar ja. Ik sloeg hier linksaf. Ja. Ja, maar dat zijn... Ja, dat is waar, ja. Dat is ja. De Hof van Heden. Ja. De Hof van Heden, ja. Wat moest je zich daarbij voorstellen? Of wat? Nou ja, als ik hier binnenkom, we hadden het er net over. Doog, is dit een oud stationnetje geweest? Nee, dit had Ton helemaal zelf geboet. Dit is de oude danszaal geweest van de café in Heven. Dat is dus gesloopt en dat is nu geboet dit. Dit panje is van 2006 pas gans klaar. Vanaf de grond opnieuw opgebouwd? Ja, vanaf de grond opnieuw opgeboet. Met allemaal oude materialen? Alleen maar oude materialen. Ja. Ja, en dit proberen we te verkopen. Dit is nu een rommel, we zijn aan het verboeien. Ja, omdat we nu toch gesloten zijn. Want we gaan waarschijnlijk per 1 april hierboven wonen. Oh, je woont hier nu nog niet? Nee, nu wonen we niet. Nu wonen we in Urmond, een oud Urmond. Ah, schitterend oog, neven de Terpkerk. Geen geld wel voor mooie plekjes. Ja, we houden van mooie plekjes. Oh, Barbara, wat een plek is dit, zeg. Ja, dat kan ze zeggen. En dat heeft Ton allemaal zelf gemaakt. Oh, dat best me gaan opnemen. Dat heb ik nu pas in de gaten. Ja, ik heb het wel gezien, dan ga je het niet doen. Nee, kijk ja, nou. ja. Oh, geweldig. Het is allemaal gaat, hè. Hey, 27 jaar zijn we zelfstandig. En toen vond dit eigenlijk al. Ik zei tegen Jo zei van, misschien een oud stationnetje. Ik zei, dit koos het hoes van Jules Verne zien. Oh, dat zegt me niks. Ja, absoluut nee. Jules Verne, Ja, dat zegt me wel. 10.000 mijlen onder zee. Maakt niet uit. Nee, oké, maakt Maar niet uit. dat gevoel heb ik erbij. Het is Dat komt de baas. industrie. Die heeft het allemaal gemaakt, die. Hallo Tom. Oh ja, met de werkboek aan natuurlijk. Ja, dat is, als ze die niet aan heeft, dan kennen de lui hem niet. Dat is echt wel wat je Oh, dus zegt. de meeste lui kennen die alleen maar met de Als werkboek ze de aan. Sonjese kleren aan heeft, wie heeft dat nummer, dan herkennen veel lui hem niet. Hé, maar nou zei Barbara net, Tom, in 2006 was het. Van even druk genomen, hij is in 1998 met boeren begonnen. Oh, dat was mijn volgende vraag. In 98 begonnen met boeren. Ja. Het 1998. klinkt een oude boer, maar het is gewoon helemaal nieuw, hè? Ja. Ja, dat zei ze ook, ja. Nou ja, nieuw. Nou ja, nieuw opgebouwd. Met... Ja, helemaal nieuw opgenomen, oud materiaal, ja. En nu worden we die boven wonen, hè? Ja, Wat ze verteld? we stemming gekregen net zo vorig jaar. Ja, dat is in september geloof ik, ja. Ja, ik denk er wel naartoe. Maar nee, dat was kort geleden mogen we hier wonen, want dit wordt hij eigenlijk geen gewoon bestemming. Maar Nee, maar dat wordt eigenlijk... de stemmingsplan is gewijzigd, dus nu mogen we hier wel wonen en dan komen we hier ook wonen. Met z'n tweeën. Ja, maar nu is het twee.
Ja, en dit is de zaak. Het is een beetje krabbe meten, hè, toch? Ja. We moeten een beetje oppassen, elkaar niet in de weg moeten we lopen, samen ja. te zoeken. Ja. We moeten elkaar niet in de weg lopen. En hoe dat we nu toch doen zijn vanwege corona, is er een beetje aan het verboden, dat we dadelijk ook kennen. Een beetje, we rijden hier wel al wc's en zo, maar één wc wordt een badkamer en de keuken is er aan het maken. Die is al klaar trouwens. Ja. We hoeven eigenlijk niet veel te verboeren, want daarboven in de ganse ruimte bewonen, een beetje aan de hoofdstijl wonen zal ik het maar noemen. Ja, weet ik gewoon een beetje nummer mooi. Misschien kan ze even de muziek uitzetten. Ik weet niet of dat... of Moet ik toch naartoe? mossen. Wat was ze trouwens nou aan het doen, Tom? Waar ben je mee bezig? Ik ben nu verlichting boven de keuken maken, boven de werkbladen. Dat is nu gewoon, toen dat die geboet hebben, is in de keuken. Ben ik de keuken gaan het aanpassen, de verlichting boven het maken. Dat ze het meer zuid. Niet dat ik daar een verkeerd putje kreeg. Ja. Anders brandt het eerder te duk aan natuurlijk. Ja. Als ze niks is. Of ik ook niet keer. Wauw. Oh, wauw. Oeh, super. Ja? Elke dag. Maar ik moet ook. We zijn echt van de stapel, ja, weer horen nooit eten eigenlijk. Hé, maar de Hof van Heden. De Hof van Heden. Wie heeft de naam bedacht? Oké. Want het is, het is... Limburgs. het is alles behalve heden, hè? Het is alles behalve heden. Het is vooral verleden. Ja, eigenlijk wel. Ja, maar we leven heel het In het heden, noorden, hè? ja. Dus daar is het eigenlijk, ja, En hoe lang kent je elkaar? vanuit 1978. Oh. Voor 16 jaar, dan ging vooral trouwens spulkjes met samen. We wouden in het Nee. Drek en Hoesboeren. Nee, echt? In de eerste zomer zijn we al begonnen. En nu was ik 16 jaar. En nu ben ik niet al 60, weer in april 60. Je mag iedereen weten, want dat vind ik geweldig. En Dus. waar ziet je elkaar dan tegengekomen? Met Toch de niet? carnaval. Met de carnaval? Ja, niet hier, maar we hadden een café uiteraard in Steen en Leurs. Ja, Dus je ziet ook allebei van Steen. we zijn allebei van Steen. Ja, toen had hij een beetje weer op neven de kerk gewoond vroeger. Geweldig. En Ja, je kwont elkaar met de vaste loven tegen. Ja, met de vaste loven. En worden direct raak. Eigenlijk wel. Ja. Eigenlijk wel, maar we zijn daar af en toe met elkaar gegaan en zeiden we komen volgende week weer samen. Toen hebben we ons gemist. En toen hebben we ons in april weer getroffen in datzelfde carnavalscafé. Ja, dat wordt natuurlijk raak. Toen eigenlijk verjaardag, iedereen ging me kussen met ja, weer zijn zwaar. En wordt toen ook erbij. Dus maar eigenlijk, de allerjaarste was 7 februari 1978. En die liefde voor al de spullen, dat was die ook direct een... Ja, toen hij die al. Maar ja, dat is als je 16 was. Volgens die liefde, om het zo maar te zeggen. Het zat er meteen in van die eerste zomer van hoe ze gesloopt samen. Ja, we zijn de eerste vakantie die we samen hij is in Broes gesloopt. Die gewoon dus- op de berg. Wat enorm romantisch, bij je eerste gezamenlijke vakantie lekker te gaan slopen. Ja, dat wordt wel. Ja, echt hoe ze, ja. Ja, nou, ik wist nou niet dat ik zeg van, Nee, ik ben want niet ik neem ze even makkelijk een sloophamer in de hand. Ja, we gaan altijd met. We gaan altijd samen. Ook als we een werk maken, we gaan altijd samen. En wat ze net ook zei, vanaf het allereerste moment was bij jou het idee... En hoe is het gaan boeren? Dus gingen we materialen verzamelen. Zo is het ook tot stand gekomen. Begin hebben ze over gekocht voor een hoes. Ja. We hebben toen zien, hebben toen gekocht. Ja, toen hebben we al die spullen over. Ja, wat moest dan... Ja, want wie giet dat dan? Heeft ze dan een concrete datum al in de kop van dan en dan willen we beginnen met bouwen? nee, we hebben nooit niks concreets. Het was eerst verzamelen. Ja, eerst verzamelen. Alle spullen, beton zijn ouders. Alles stond vol met vuilbrek, met deuren, met trappen om een hoes te boeien. Maar goed, uiteindelijk zijn we dat gewoon verkopen. Ja, en eigenlijk is dat zo. De vuls, interesse en ja. En waar heb je dat gij allemaal opgeslagen al die jaren? In Nijven, we hebben in Nijven gewoond. Dat hebben we pas verkocht, het huis. Of pas, ja, in februari van
Ja, 2020. Maar Barbara, dan moest me even helpen, want de verzamelstand enorm lang, maar heb je dan heb je iets getekend of zo? Had je een hoes al op een netvlies staan? Want de kan ze wel blijven verzamelen, maar op een gegeven moment moest ze toch weten van we hebben nou genoeg? Ja, of... nee, dat hebben we niet. We hebben geen hoes op ons netvlies staan. Nee, dat hebben we. Dan met gewoon voldoen. Dus eerst verzamelen en dan gaat je gaan maken. En wanneer kwam dat besef van nu hebben we genoeg? Dat is er nooit gekomen. Niet? Nee, dat is er nooit gekomen. We zijn altijd blijven verzamelen. En uiteindelijk ga je het verkopen en maakt de zaak ervan, zou ik maar zeggen. Maar uiteindelijk moest ze toch iets kon tekenen. Is er een architect aan te pas gekomen? Nee. Of, is dat ook, ja? Hij heeft alles gemaakt, alles bedacht, alles goed. Je is geen vreemde geweest. Je hebt nemens getekend, je hebt nemens gerekend. Je hebt toen het alles gedaan. Het constructiewerk, dat alles sterk genoeg is om te dragen. Hij heeft het allemaal zelf gedaan. Heb je er altijd in de bouw gezeten dan? Nee. Niet? Maar het is wel, ja. Ja. Ik vind het stom klinken als ik zeg dat het toch slim is, maar het is wel redelijk slim. Nou, vond ik helemaal niet stom klinken. Nee, ja, ik vind het een beetje gek klinken, maar het LTS, MTS, HTS gedaan. Oké. Werktuigbouwkundige is toen eigenlijk van beroep. Ah. Dus ja. Maar dus het zit er wel een beetje... En wie heb je met z'n tweetjes de taken verdeeld? Wie doet wat? Of doet je allebei? Nee, ik doe sowieso de 100% financiële en administratieve kant. Want ik ben zo slim. Toen zei hij, ja, weet je of dat slim is? Ja, ik kan ze wel weglopen. Nee, flauwkul. Nee, toen dat deed eigenlijk alles bedenken. En dan zei tegen mij, als we gaan zin om te kopen, zei tegen mij, kunnen we dat kopen? En dan zeg ik ja of ik zeg nee. Kan we het kopen, koop voor het. Kan we het niet kopen? Dan koop voor niet. Zo hebben we het al die jaren gedaan.